Lege podia en lege zalen in de schouwborgen van uw provincie. In de Drachtster Schouwborg de Lewijk in de Lietzere voorstellings nog wel terug, al binnen de maatregels stevig. Hij is pittig, maar ik denk wel dat het verstandig is dat we met z'n allen nu duidelijkheid hebben, ook landelijk, waar we aan toe zijn. En ik denk dat het niet anders kan dat we in deze situatie wel draconische maatregelen moeten nemen. Maar dat het grote impact heeft voor de lawaai, maar ook voor de sector. En met name de kleine ondernemers, de muzici, de artiesten enzovoort, die nu ook allemaal van de een op de andere dag hun boterham in gevaar zien komen. Ik vind wel dat het heel belangrijk is dat we als sector elkaar vastpakken om dat goed te regelen voor elkaar. Dat we straks, als we weer allemaal gezond zijn, gewoon weer lekker tegenaan kunnen. In Ljouwert neemt poppodium Neushoorn strengere maatregelen. Daar worden alle vaststellingen afgelast, ook de Lietzeren. Financieel een grote klap. Ja, die financiën die zijn pittig. Dit zijn natuurlijk allemaal producties die je al ingepland hebt, ingecalculeerd hebt en op ingekocht hebt. Nou, reken maar uit. We hadden op 5000 bezoekers deze maand gerekend, minimaal. En daar past een horeca-omzet bij. En je hebt je vaste lasten, dus dat tikt hard aan. Wordt dit een financiële strop voor de Neushoorn? Het is per definitie een financiële strop, maar we moeten vooral kijken hoe we dit op gaan vangen.